The Man on the Bike on the Dijk. Het verhaal van mevrouw Adriana van Leent, of beter gezegd, tante Ad. Mijn broer, die had al weken hoofdpijn. Maar ja, mijn moeder dacht dat we geen aandacht aan besteed. Mijn moeder dacht natuurlijk van, ja, die eet te weinig eten of hoe of wat. Hey, dus, maar ja, dat werd steeds erger. Dus toen kwam de razzia. Zondags, 17 september, weer in de kerk afgeroepen. Alle jonge mannen moesten maken dat ze achterlaten de kerk naar buiten konden. Hey, want anders werden ze opgepikt voor de Duitsers. Dat was een soort razzia. Die zondag, de eerste dag van operatie Market Garden, waarschuwde de pastoor van de Bartholomeuskerk voor razzia. De aandacht van tante Ad, vader Geert en de rest van de familie Krijnen ging vooral uit naar de zieke Jan. Die werd per ziekenwagen naar een hospitaal in Breda gebracht. Toen ging mijn vader de andere dag met de fiets mee. Die had hij achtergehouden. Heel slim. Met die fiets, met klapbanden, naar het ziekenhuis. Dan stond een woordje, zet die de fiets weg. En dan ging hij zelf verder te voet. Want hij was bang natuurlijk dat ze de fiets aanpakten. De hoofdpijnen van Jan bleken veroorzaakt te zijn door een hersentumor. Na zijn ziekenbezoek keerde vader Geert weer huiswaarts. Pikte zijn fiets weer op, daar waar hij hem had verstopt, en fietste terug over de dijk bij Zwartenberg. Toen kwam er een vliegtuig aan. En die scheerde over hem heen en hij duikte naar de grond. En onderaan de dijk. En hij kwam thuis en hij was zo verschrokken. Ja. Hij zei, ik hoor hem nog thuis komen en ik ben elkaar dood geweest. Hij ging naar een zieke jongen kijken. En zelf zou je wel eigenlijk bekend dood geweest zijn. Bijna 60 jaar na dit incident hoort de neef van de piloot, Robert Baumgartner, van het verhaal van zijn oom. Vanaf de andere kant van de Atlantische Oceaan in Austin, Texas, gaat hij als eerbetoon aan zijn oom op zoek naar de man op de dijk. Na talloze mailtjes en telefoontjes naar allerlei instanties in Nederland komt het verhaal rond de zoektocht van Robert in het dagblad BN De Stem. Journalist Henk de Ridder geeft het een prominente plek op de pagina's. Niet veel later reageert tante Ad met haar zoon Henry op het artikel. Het verhaal waarmee haar vader thuis kwam op 18 september 1944 bleek ook het verhaal van kolonel Baumgartner. Robert kwam op 20 september 2019 naar Zevenbergen om een dag later met filmmaker Richard Varla en figurant Raymond Cabaret een korte reconstructie te maken van de vlucht. Oh man, very nice, thanks. You're welcome. Okay, beautiful. Yes, yes it is. Very good. Check. Okay. Yes, exactly. Okay. De ontmoeting tussen de Amerikaanse bommenwerper en de man op de dijk op 18 september 1944 leek een zoektocht met een onmogelijk resultaat. Maar op 21 september
2019, om 3 uur 's middags, ontmoeten deze twee werelden elkaar opnieuw in de Nieuwe Kerkstraat in Zevenbergen. Goedendag, goedendag. Welkom to House of Tantat. Very good. Excellent. Thank you, Henry. Ja, Annie of nee? Juliana. Julienne. Welkom to House of Tantat. Thank you. Welkom op de House van Tantat. Robert? Goedendag, Joost Klaverdijk. Ben je aan de stem? Oh, daar kan ik het in het Nederlands voor. Hè? Ja, ik ben Hello, Hank. How are you? Ja, ik heb het. Ik kan het vertalen hoor. Hi, Hank. You're working hard today. I like your shirt. You do? Yeah, very Well, hello. tropical. Good to see you again. Hello. There is Tante Aaf. Van mij, Robert. Thank you. Dit is mijn moeder. Robert, ja. We hebben zo lang over gedaan, hè. Om hem allemaal in de kraat te krijgen. Om het even te houden, denk ik. It took a long time to meet before we could meet. This is my wife, Joan. Hello. That's my girl. So nice to meet you. My name is Ja, Joan. welkom. Thank you. Ja. Oh, de deur wordt daar dicht. Hi, Tante Ann. Hey, welkom. Thank you. Ja, I'm Juliana. Julianne. I am a cousin to Robert. ja. Ja, Nice dat to weet meet ik you. ook. I had a gift for you. Ik heb een cadeautje bij voor u. Oh, And for you, Henry. dankjewel. Dank je, Robert. You're welcome. This is for Oh, you. dat is mooi, wat leuk. Dat is leuk, waar kijk eens een mooi shirtje, waar kijk eens zo leuk. Moeder, kijk eens. Ja. Leuk, dank je Robert. Dank je. Dank je Robert. You're welcome. Dank je. Oh, Je ook zo weer, dank je. You're welcome. You're welcome. We're so happy to be here. Oh yeah, we wrapped that to protect it. How's this? Oh, dat is mooi. Ja. Ja. Ik zie mijn vader nog thuis komen. Yeah. She remembers. Ik zie mijn vader nog thuis She komen. remembers when her father came home that day. And Ja. Ja. Dankeschön hoor, dankeschön. Ja, Good dear. Dankjewel hoor. you're Ja. quite welcome. You're Yeah. quite welcome. It was the least we could do. Ja. Hij zei, het is het minste wat we kunnen doen voor u. Ja. I want to say that we're very happy to be here, to finally meet you, Hij is heel blij dat hij hier is en dat hij u eindelijk kan ontmoeten. Ja. so that we can finally close the circle Ja. between your father and my uncle, and complete the story of the man on the bike on the dike. Very well put. Am I in your way, Yeah. Marcel? Ja. And our families are united, are together. Yes. Yeah. Het zijn vooral de kleine, persoonlijke verhalen, zoals deze, die we moeten blijven vertellen, opdat het niet weer gebeurt.